Voilà, beste mensen, ik ben hier aan het winkelcentrum van Hulst, waar de Albert Heijn is, de Jumbo, de Aldi, KRW en zo verder. En we zullen binnenkort starten hier met de bouw van de nieuwe Aldi. Dus de Aldi die er is hier, zal verhuizen naar hier. Dus hier komt de bouw van de nieuwe Aldi. En dat zal waarschijnlijk af zijn september 2019. Voilà, daarnaast de Jumbo is momenteel dus de oude Aldi. Voilà, en hier dus de locatie.